Ik ben hier geboren, niet zo ver vanaf. Tot mijn 17e bij Sportclub Leeuwarden gevoetbald. De hele jeugd doorgelopen en 5 jaar Cambuur. Ja, hier ligt wel een verleden. Dus ik vind het ook bijzonder dat uiteindelijk weer terug bij die club bent. Het is wel je eerste taak, heb ik begrepen, hè? Op zoek naar een nieuwe trainer. Ja, ik ben dus gebeld met een slechte mededeling. En de andere mededeling was vrij snel daarna van help mee om te zoeken naar een nieuwe coach. Dus de opdracht om dat te gaan doen. Ik zou 1 januari beginnen, maar door deze omstandigheden worden een aantal dingen naar voren gehaald. We gaan eerst goed kijken wat we exact willen. Voorlopig blijven Sipke en Jan Bruin die blijven de kar trekken. En we gaan alles goed op een rijtje zetten. Cambuur heeft denk ik ook geleerd uit het verleden. En als je stabiel wil worden, dan moet het van binnenuit stabiel zijn met een goede visie naar de toekomst. En dan heeft Cambuur de potentie om daar te kunnen komen. Ja, en dan is het een zaak om ook zo stabiel te zijn dat je er kan blijven. Mooie uitdaging. Ja, het is een geweldige uitdaging, dat zeker.